Na een mooie simmervakantie mochten de squallen weer aan de slag. Bij OBS Dr. Teun de Vrieskwalle in Veenwouden hien ze er een soort zin in. Ja, we hebben er zin in. We zijn de hele week bezig geweest om alles weer klaar te maken. En een lokaaltje er mooi uit. Alles is weer netjes oprijden. En de band hoop ik dat die er ook zin in heeft. En nou, wij zijn er klaar voor. Leuk. Ja, heel leuk, want je ziet elkaar eindelijk weer. Want het is ook het laatste jaar. Dus dat is wel iets bijzonders. Dat is natuurlijk fantastisch. Dat is altijd al leuk, maar in deze periode natuurlijk extra. Omdat je vorig jaar best wel een wonderlijk jaar hebt gehad met de corona. En dan is dat weer super fijn om de kindertjes weer te zien. En dat je meteen vanaf de eerste dag weer met een volledige klas mag draaien. Dat is helemaal geweldig. Nou, het is wel leuk, want het is ook alweer en het is het laatste jaar. Dus dat is wel heel leuk. Maar het is wel een beetje oorstrok corona-maatregelen. Hondenbosje en samen. Maar voor de rest valt het wel mee. Vanwege het coronavirus moesten er een aantal dingen in en rondom de squallen aanpast worden. Nou, we zijn natuurlijk in maart hebben we een protocol gekregen. Dat hebben de ouders ik kregen, de bijen weten dat. En daar hebben ze al heel goed aan houden, en de ouders ik. En wij zijn er gewoon maar teruggegaan. Het protocol van voor de vakantie, dat zetten we gewoon terug op dit moment. En dat betekent, de bijen komen binnen en wassen de handen. Ze gaan naar de wc, na de tijd, dan wassen ze de handen. Voor de lunch, voor de pauze, na de lunch. Dus het is al 6 keer dat ze de handen wassen op een dag. En ze vierde maatregelen, die bijen hoeven net afstand van elkaar te houden. En wij ik net van de bijen, alleen nog als er volwassenen binnen. Daar moeten wij afstand van houden. En dat betekent dus dat er geen ouders in squallen komen. En nog steeds net. Dat is in maart eigenlijk al volhouden. Ben we er maar begonnen. En dat is nou Wessa. Daarom zeg ik ze krijgt ik al die ouders die achter het hek staan. Ze komen net in squallen. Wij proberen natuurlijk die 1,5 meter goed in acht te houden. Nou, je merkt gewoon de kinderen dat wel eens moeite mee hebben. Die vliegen toch wel eens de juf of de meeste willen ze om de hals vliegen. Dus dat is wel eens lastig. Ik vind het zelf niet spannend. Ik vind het wel lastig om dat goed vol te houden, zeg maar. En dat je gewoon het contact veel minder hebt. En sommige kinderen hebben daar echt wel behoefte aan. Om toch wat meer dat contact te hebben dan die 1,5 meter die we nu hebben. Ja. Het ging nou vooral om de band. Er zijn wat zien naar je band. Die binnen nooit in squallen geweest. En daar werd het even heel sneu voor. Dat hadden ze net maar in de klas. Maar daar hebben we wel van zijn die mij op het plein komen. Die mij de band tot de klas brengen. En ze hebben wel even een proef gedraaid. Dat is dus wel, ze weten wel een beetje van hoe laat het erheen. En het werd wel spannend van band, want ze krijgen al een andere klas. En daarom ben ze verzamelen op verschillende plakken. We hier de nieuwe groep 2, die staan in de pannenkooi. Daar is die juf op hun te wachten en die gaat mij hun naar het lokaal. En zo hebben we mij doorgroepen die. De squallen start het hier met een speciaal thema. Nou, deze week staat vooral in het teken van wat wij noemen de Gouden Weken. Dus de groepsvorming. En zorgen, de kindertjes kennen elkaar wel, maar het is toch weer een nieuwe leerkracht. Een nieuw lokaal. En je krijgt toch weer nieuwe groepsvorming met elkaar. En dus we gaan even vooral daarop richten. En ze noemen dat ook niet voor niets de Gouden Weken. Dus zijn er wel echt belangrijk om de rest van het jaar gewoon als één groep door te gaan.